Een agente voor de rechter moest verschijnen. Het gaat om een 49-jarige vrouwelijke agente. En die moest voor de rechter op beschuldiging van diefstal van elektriciteit en water, fraude met meer dan 120 facturen, bedreiging en vervalsing van douanedocumenten. Een hele waslijst. De vrouw zelf beriep zich op haar zwijgrecht. De zaak kon nog niet inhoudelijk behandeld worden en is uitgesteld tot naar verwachting april 2025. Maar het feit dat een agente zich volgens het Openbaar Ministerie schuldig heeft gemaakt aan het stelen van water en stroom voor allebei de jaren 2021 en 2022. Dat ze de medewerkers van het bedrijf zou hebben bedreigd. Dat ze valse douaneaangiftes zou hebben gedaan voor producten die ze besteld uit het buitenland. Al die zaken bij elkaar maken het wel heel erg treurig. Maar tot nu toe is er dus weinig over te zeggen. Pas volgend jaar wordt de zaak inhoudelijk behandeld en de vrouw zelf